dat je het wel een tijdje kan, misschien met tanden op elkaar zet. Nog meer aanpassen. Hoe lang gaat dat goed gaan? De paradox waar we voor staan, ik neem een ernstig, is dat net in die meest hardnekkige gevallen, dat het risico zeer groot is op escalatie. Zowel de compensatie van de psychische toestand van het kind, onlangs meegemaakt dat op een plek dringend moest gezocht worden voor een jonge jongen die dreigde te suicideren in het kader van zo'n toestand. Eventueel het risico op vergissing, maar laten we daar nu niet meer bij stilstaan. En aan de andere kant is het inderdaad zo dat daar waar een dergelijke manipulatie, brainwashing bezig is, dat de onttrekking, maar dan te groei, lijkt dat de Amerikaanse psychiater Gardner voorstelde van, geeft een andere ouder de macht en het goede recht. Dus dat die soms reddend kan zijn. Maar ik denk dat we heel goed zouden moeten weten van wat we op dat moment voor ons hebben. Aan ouders en aan kind. En niet alleen aan kind, maar ook aan ouders. Dus bijna niet suggereren. In sommige gevallen daar inderdaad van in een time-out via een opname, maar dan liefst niet op het moment dat het mes al op de keel staat van een kind. Op het moment dat de deurwaarder al eens gestaan heeft, dan toch zeggen, ik ga het toch niet doen. Op dat moment weet dat kind wat het moet doen om niet de volgende keer niet mee te gaan met de deurwaarder.